Een hele verzameling, hè? De 42-jarige Sander van Doorn heeft afgelopen weekend de marathon van New York gelopen. Op zich een hele mooie prestatie. Maar er was iets wat het nog veel mooier maakte. Dat was wel een heel bijzonder, ja. Ja, het was eigenlijk het laatste pulstukje van de legendarische Six Star Medal. Voor de Six Star Medal moet je dus alle 6 de major marathons gelopen hebben. En dat zijn Chicago, Berlijn, Londen, Boston, Tokio en dus New York. Ja, die is van Boston dan en van Londen. Deze zit dan nog aan een schrijn vast. Als je die allemaal volbrengt, dan krijg je een best wel mooie medaille erbij. Maar het is ook wel een heel mooi avontuur om te beleven. Je gaat de hele wereld rond en je ontmoet heel veel mensen. En het zijn heel mooie evenementen. De marathon van New York liep hij uiteindelijk net onder de 3 uur. Ik heb hem beleefd als, ook wel zenuwachtig, tikkeltje zenuwachtig, maar ook wel vertrouwen. Ik heb hem wel beleefd als ook wel zwaar. Het is geen makkelijk parcours. Ja, zeker bij de laatste 10 kilometer zat toch nog wel een paar flinke klimmetjes in. Ja, zeker richting Central Park was het eventjes bikkelen. Maar dan weet je ook wel dat de finish wel in zicht is. En het was een zwaar parcours. En van de gelopen majors schiet er eentje toch wel bovenuit. Ja, Boston wel. Ja, het blijft toch een legendarische marathon om te beleven. Er zit heel veel historie aan en die Amerikanen zijn ook allemaal zo gek als het maar zijn kan van start tot finish. Het was niet de eerste keer dat Sander meeliep in New York. Hij had al eerder een keer meegedaan, maar helaas ging dat toen niet goed en kon hij vorig jaar in Tokio zijn Six Star Medal nog niet ophalen. Nu kwam de herkansing en dan denk je... Ja, dat kan eigenlijk niet misgaan, hè? Toch verliepen de voorbereidingen niet ideaal, want Sander raakte geblesseerd, maar kon in juli gelukkig de draad weer oppakken. Hij had dan ook een bijzondere generale repetitie. De kustmarathon heb ik nu ook gelopen als duurloop. Heb ik dan gedaan. Dat was eigenlijk wel een heel mooie, ook wel een heel mooie editie van de keer. Ja, toch ook wel stiekem genoten. Het marathonvirus kreeg Sander te pakken toen hij vlak voor zijn 30ste een ingeving kreeg. Gewoon ineens in mijn hoofd van, ik zou wel een keer een marathon willen lopen. En zo gezegd, zo gedaan. Ik schreef me dan in voor Zeeuws-Vlaanderen marathon toen ik 29 was. Dus ja, redelijk ongetraind. Een beetje voetballen deed ik dan. Een paar keer duurlopen op straat. Tot 28 kilometer heb ik toen dus gedaan. Zonder ervaring. En dan sta je dan met je hardlooppadvetje in het startvak. En even naar Huls lopen. En dat ging best goed. Hoeveel heb je er nu gelopen? Dit is mijn 32e. Ja, en als je dan 32 marathons gelopen hebt en al heel veel hebt gezien van de wereld, dan is de inspiratie ook wel een beetje zoek misschien. Ja, je moest een beetje aan zoeken, hè. Het is zoeken. Het is een beetje zoeken naar een nieuw doel. Maar het blijft wel leuk om het nog te doen. En Zeeuws-Vlaanderen blijft dan ook nog steeds leuk nog om te doen als het in mijn programma past.